van dichtbij. Gasten uit de streek, bij u zo'n tafel. Waar binnen ze echt en wat droogt harm? In deze podcastserie van dichtbij gaan wij op zoek naar de persoon efter de functie. Dat kunnen mensen wezen uit de politiek, bedrijfsleven, uit een sociaal-maatschappelijke organisatie, cultuur of muziek. Wat droogt hun, wat is hun aankomst en hoe ben ze kaan werd ze nou stenen en binnen er echt nog toekomstplannen. Joet is de gast Emiel Stoffers. Hij is de zanger van de Frieske band De Hoenekop, bekend om zijn energieke muziek in het Friesk. Hij werd geboren in Uithuizen, maar groeide op in Kalmersweg, dat echt zijn sterke boom bij de Frieske taal en cultuur ontstie. Nu is Emiel de frontman en singer-songwriter van De Hoenekop. In deze podcast praten wij met Emiel over zijn verliezen, zijn leven en zijn plan voor de toekomst. Emiel, welkom. Mooi dat ze ons koken. Is leuk. Ja. Op een valreep nog. Het hier wat voort niet ieder, maar doe bester. Hartstikke mooi. Want Emiel, uit wat voor gezin komst u? En hoe zegt die jeugd eruit in Kalmersweg? Sociale huurbuurt in de eerste gemeente van heel Nederland, Kalmelaan in die tijd. Ik ben vanuit Greenslaan naar Kalmersweg te komen. Had je nog herinneringen aan van die tijd in Uithuizen? Of? Jawel, ja. Ik heb herinnering tot ik 12 ben. Oké. Ja, dat gaat heel veel. Ja, dat is wel bijzonder. Ja, ik ga een goed lange maar het korte termijns geheugen is net zo best. En daarom ben ik direct een legend. Ja. Nee, dit is mijn jeugd. Ik wil net de vuile wasboet nemen, ik het zou zeggen. Maar ik kan wel van alles meemaken, ik het zou zeggen. Maar toen stond in Kalmersweg, viel dus die eigenlijk gelijk daar wel thuis? Qua meesken? Ja, ik ben fjouwer, hè, dus dan is gelijk kleuterskwallen of zo en... Ik denk dat ik denk dat Fries praten, dat is echt automatisch ook gewoon. Ik denk dat ik boos smarrige Greenslanders bosje mee zijn. En Emel zijn ze ietsje meer. Emel. Omdat ze die namen net goed uitspreken konden? Nou, nee, een beetje pesterij, skelnamen. Maar dat is Kalmersweg, iedereen in bijnamen. Hè? Dus ik denk, later dacht ik, dat is een leuke artiestennaam. Dus daarom heet ik nou Emel. Want wie dat in het begin wel lastig om die taal of haast te Nee, maar ik ben nog een fjouwer, dus waarschijnlijk koe ik maar amper praten of zoiets. Ik weet het net. Ik soms denk volgens mij, wat nou ik daar bleu weer. Dan waar ik nou een mail van een hondenkamp geweest met jou. Dan niet heel oorwest. Ja, nee. Ik rond vroeger ik om mij van die Friese vlagklompjes zo en zei ik ga me altijd Fries veel, laat ik het zo zeggen. Ja. En wanneer kwam de muziek een beetje in die leven? Ja, altijd nog. Dat is op een of andere manier. Dus hij met me in ons singeltjes, wist wel. En daar zit bepaalde dingen tussen, dat vond ik geweldig. Dus ik ga altijd uit mijn dak op muziek. Ik ben altijd muziek ontdraaien. Dat waard van u thuis, wie er eigenlijk altijd wel een radio of waard muziek draait, dat wie... Ja, nee, het is me net maar de papleppeling jet. Dat is iets wat ik zelf heel erg mooi. Ik denk dat ik een prettig gevoel en emoties en dingen en gewoon keihard draaien, keihard meisje, jongen. Ja. Steeds weer dezelfde platen. Ja, want ik wil correct vragen, wat voor muziek wie dat? Ja, je kon toen al net echt kiezen, maar kijk wat er weer, hè. Ik hier een singeltje van, dat heet The Machine. Dat is een Nederlandse band en die maakt een beetje doorsachtig, dat weer 70s stijl, toevallig. En dat wie krijgt wat harder als de rest. Ja, altijd zeg maar een beetje de harde kant op gaan met hard rock en dat soort dingen. Later Beastie Boys, wie ik helemaal gek van You Gotta Fight For Your Right. Altijd maar hard weer of gag, altijd maar gag weer. Ja. En toen ik wat ouder werd, dan weer het terwijl te verzels. En du hast een gitaar, mijn naam, mooi volplakt met al je stickers. Wie dat ook al gelijk een grote leefde van die gitaar speel je? Of? Er stond bij ons één gitaar in huis en hier heb ik één snaar. De juiste snaar. En die stond, kijk, dan hebben ze meer had er een keer in pissen.
Maar dat ding ik in principe ben ik daar mee begonnen. En zolang dat ik me heugen ken, wie de gitaar er al. En dan pakte ik hem zo en dan zit jij in een snaar en dan die ik gewoon de hele tijd. Ja. Dus ik ben begonnen met een snaar. Ja. Ja. En wat er Toen dan kwam de rest. Ja, en wat er dan ook wel eens zijn, alsjeblieft Emiel, hoor op. Of... Nee, maar ik bedoel vaak alleen nog. Dat deed ik alleen nog op mijn kamer. Ja. Daar hier geen les van. Nee. Nee. En later is er een gitaarkamer met meer snaren. Ja, toen ik denk toen hier is Fietje weer. Toen hier is men het van kregen om genoeg geld binnen te klauwen om een elektrische gitaar op te halen. Ja. En hast toen ook les gekregen of hast hij zelf alles omgeleerd? Nou, ik ga nooit geen les horen, maar de leest het net al even niet zelfs. Hè. Dus ik heb een kameraad en die ziet op gitaarles en we hebben nog geen YouTube, we kon geen tutorials in, dus het wie zelf al pionier en uitvoeren inderdaad dat boy. Hè. Maar mijn kameraad heeft ook gitaarles horen, dus daar heb ik wat dingen van geleerd, ja. Hey, en toen hast ook een periode in Australië west. Had hij dat ook vormen naar de persoon die snow bist? Ja, ik denk zij iets als een jaar lang op reis is, dat zal altijd wel mijn mensen doen, denk ik. Hè? Ja. Maar wat hast er precies die? Wie backpacken en van baantje naar baantje? Ja, ik wie daar mijn maat van mij en we kochten een auto en toen ben we gewoon rijden gegaan en toen ben we ook zo gauw mogelijk op zee gegaan naar werk. Gewoon omdat, ja... Ja, we gingen geen nacht om gewoon niks te doen of zo. Hè? Nee. En ik kwam er ook wel achter, we waren 2 weken lang en toen hadden we een beetje van discotheek naar camping naar dit en dat west. En eigenlijk is daar niks aan, want ja, er is wat op stap, dan komt zo'n mensentje, maar pas als het ergens aan het werk wist, ja, dan lees mensen pas echt kennen, hè? Nou, op een heel andere manier. En toen werd het echt pas leuk, toen we aan het werk gingen eigenlijk. Ja, en hier is toen ik zoiets van, ik ben een Fries. Kwam dat gevoel toen ik heel sterk bij die? Ja, toen in Australië is het al, je begon met de hoenekap om noemen zo te maken. Ik heb daar een gitaar gekocht en ik luisterde wat meer country en ik hier steeds, toen ik in Australië weer en oren backpackers die van West-Wijk komst. Ja, ik had net echt het gevoel dat ik zei van ik ben een Nederlander of zoiets. Want het werkt altijd de Nederlanders, de oren Nederlanders die ik dan chen kwam, daar hiek ik net echt wat mee. Vaak net. Nee. Meestal net, zeg maar. Dat waren oren types. Dus ik eerst in het begin het eerst heel moeilijk. Zo van ja, de Netherlands, maar dan in de Noord. En op een gegeven moment ben we dus gewoon daarmee opgehouden. Toen zeiden we van Friesland. Ja. He, en het mooie is, dan ontstaat er altijd een leuk gesprek, want ze zeiden van, where are you from? Dus I'm from Friesland. Ja. En ik weet niet dan wat het is. En dan rekken ze het heel leuk om te praten. Ja. Dus nou doe ik het echt werk ik ben en de verhaal dat ze me vrijwillig wij komen. Daar hebben we dat noemen, dus ik we come from Friesland. Ja, dat is inderdaad een super, tenminste als die Fries viel, dan is dit een heel mooi noemer, wat mooi bij die ongesluit. Ja, toen ik hier een prettige vriend had uit Ierland, daar kon ik het beste mee opzetten. Dat we drinken en muziek meidjes. Ik weet nog wel dat ik hun liet ik hun bijvoorbeeld Jetty jaren wist hoor. En hun wat luisteren en toen had ik al zoiets van ja, het zou wel mooi wijzen. Maar snijden, dan had ik pas jaren later dat noemer maken. Maar dat is toen iets oer-Friesland in het Engels maken te noemen. Want nevens mij is het aardig uniek. Ja. En dat is Friesland beschreeuwd, want meestal als het oer-Friesland gaat, is het in het Fries. Maar ja, daar kan de rest van de wereld er niks mee. Hè? Dus dat doen we dus. Maar we komen van Friesland een beetje erop brekken. En als toen in Boeteland bent en mensen vragen van, where are you from? Friesland, what's Friesland? Dat ze dat noemer opzetten kunnen. En ze van, nou, dit is van Friesland. Ja. Van dichtbij. Do vertjene Snowdien hield mij de muziek, maar do bist van origine scheepsbouwer. Hoe viel dat verschil? Is dat... Ongelooflijk. Ja, en op een goede manier, maar ook op een minder leuke manier. Vertel. Toen ik op een gegeven moment, we waren maar met de hoenekop dwanen en we waren maar aan het optreden en we verkochten merchandise. Alleen nog geen manager en het was een soortje. En op een gegeven moment rek ik in de WW, dus ik wie vaak via uitzendbureaus in de scheepsbouw en dan weer altijd
Nou, op een gegeven moment zei zo'n scheepswerf van, nou, doe maar er nou even uit. En dan zie ik altijd even een uitkering van de WW. Dan die ik maar even rustig om, weet je wel. Maar toen op een gegeven moment ben ik alleen nog maar met die band aan. En toen dacht ik van, ja, dit moet ik oors bedenken. Dus wie voor mij eigenlijk, ja, dat ik ooit van de muziek leven kon, dat ik nooit verwachtte. Maar dat scheen dus echt weer te werden. Dat is een soort droom die uitkomt, hè, voor elke artiest om daar van te leven. Alleen toen werd ik dus een manager van de Hoenekop. Nou, toen zit ik hele week alleen nog thuis, achter de laptop. Ja, dat wie net de bedoeling. Nee, en ik had nog nooit zo'n geluk geweest eigenlijk. Nee. Of ja, gewoon Jim burn-out zo'n zetten. Dat is gewoon op een gegeven moment. Ja, ik weet niet, er is iets mijn hele dag werking, gewoon dit moet er gebeuren. Ja. Ik zie het mentaal volle beter in mijn hol eigenlijk. Toen ik en eenzaamheid. Ja. Ik ben nou maar van, ik heb nou een jongen die doet het management nog meer van Hoenekop. Nou, en ik zit nog wat in het jongerenwerk in de Westerheen en ik kom meer plakken en ik ben eigenlijk ik maak gewoon een heel dag mensen nog meer na. Ja. Als meer alleen nog 6, dan word ik daar ongelukkig. Ja. Want dat is inderdaad de keerzijde. Hè? Is ook maar denken, maar een optreden hier, dat, en moet ik al hier inderdaad uitkruinen worden, meestal met een factuur krijgen, dit, het is ongelooflijk wat er al weer, en dan ben ik nog zo'n band die eigenlijk alles in eigen beheer doet. Hè? Dus de videoclips en de opnames, de studio hebben we dan zelf en de shirt zelf ontwerpen. En ja, de kisten, we doen eigenlijk alles zelf. Jeroen is een gitarist, die helpt me daar ook een prutte bij. Maar dan ben er de hele week een heel prutte knopen die terughakt worden. Ja. Maar we zitten nu op een koers dat alles eigenlijk heel stabiel kabbelt. Alle contracten ben samenmaken, zoals ze jaren. De bus die gaat, zou er gaat. Er zit een merchbak op, de webshop die erin zou erin. Maar dat die in het begin ploeter je. Ja, ja en Doe hast dus nou ook wel weer meer tijd voor orenprojecten. Want doordat was toen kreeg ik zelf zeiden, dat jongerenwerk. Hoe bist daar zo bijkomen? Dan gist mijn jeugd gist sleutelen? Nou, ik heb altijd al een beetje, maar ik heb zoiets van oké, het begin van mijn leven dat weer gewoon strijd. En op een gegeven moment had ik een zaakjes van wander. En dat had ik nou ook goed. Ik had nou in principe alles. Ik had iets van 10 jaar Mercedes opname. Ik had een trekker. Ik had een hoeske met een stukje hem, 6 hen, een hoen, 2 katten, een vrouw. Ja. Dus ik had goed van man. Ja. Dus het liep, ik had al een schof van een droom dat ik zeg maar dwaan wil wat ik doe. En dat ik daar vooral ik met de jeugd mee onder de slag kan. Van dit zijn de mogelijkheden in het leven. Zeg maar. En gewoon zien dat ik ze uit de keetwijk krijg. Ja. Een beetje, viel het een beetje als waarom, Jan? Histo vroeger meesken die tijd er terugin scoort had? Weinig. Ja. Maar, nou ja, het is meer dat ik denk van, ik wil inderdaad, wel waarom, ja, en dat ken ik heel goed. Het is net dat ik iets van mezelf voor maar iets delen met z'n allen. Dat is het gevoel. En ik zou het heel mooi vinden om een plek te creëren ergens. Best ook omdat de jeugd eigenlijk tussen 12 en 18, ik kan nergens te landen. Wat moet die doen? En dat we een soort plek daarvoor creëren, waar ze gewoon altijd heen kunnen, wat echt eigenlijk van hun is. Dat ze dwaan en laten kennen wat ze willen, zeg maar, wat ze dan het treffen kunnen. En, maar wij stonden aan de achterkant, zitten waar al die mogelijkheden binnen om te ontplooien. Of is het nou op sport, of op het gebied van techniek, of muziek en film. Ik had ondertussen horen wat in zit. Dus ik, dat ben ideeën die ik had. En toen ben ik zien gegaan van wat is er al? En er zijn al van die dingen. En er zit een stichting in de Westerheen, Stichting Yveske. En die had eigenlijk dat principe al lezen. Dus daar ben ik eerst maar even onhekken om te zien hoe het daar al in werkt en zien om daar wat jeugd in te krijgen. En nou ja, zo rommel ik een beetje daarheen waar ik wijzen was. Ja. Ik ben net hastig en dat is misschien ook wel heel prettig voor jongeren ook, om te merken, doe haast net een oren agenda erachter, doe best net hastig. Liet ze maar lekker
omprutsen? Of, nou ja, dat zeg ik misschien een beetje verkeerd, maar laat ze maar leren hoe het maat. Ja, dat denk ik. Ik ben eigenlijk helemaal geen jongerenwerker of zo. Dus we moeten ik nog maar zien hoe dat al je werkt. Maar in de regel, vroeger op de scheepswerf je het wel vaak als er stagiaires kwamen, dan zetten ze die bij middel. Ja. Want ik vond dat mooi. Ja. En ik weet als er een stage in, ik had de rest van die lui die zijn al geen bek vol. Nee, Maar nee. ik weet eigenlijk, wat ben je toe en wat doe je hier? Ja. En ik ben gewoon een sociaal mens. En Ja. nou ja, daar wil ik eigenlijk wel wat mee doen. Ja, nou ja, dat is wel natuurlijk heel mooi. Hè? En dus ik wil heel veel jeugdwezen die hij kent natuurlijk. Als frontman van de Hoenekop. Maakt het dat dat de jeugd dan zei, oh dat is leuk, Emiel. Ja, dat hoop ik eigenlijk wel. Dat die denken van, nou dat is leuk, dat kunnen we mij hem. En dat is natuurlijk iets wat, waar we het helpt dat. Ja, en maakt het dat je daar meer met die muziek echt mij uit de voeten kist? Dingen die je daar beleeft, dat je dat weer verwerken kist in de muziek? Of... Nee, dat denk ik niet. Want die muziek die we maken, dat gaat wel hoe heel horen dingen. Ja. Dingen die misschien net zo goed binnen voor de jeugd. Maar ja, ik zei altijd, ik ben er net om te vertellen wat ze net doen, maar ik wil ze graag zien laten wat ze echt doen. Ja, dat is een hele goede insteek. Ja, ik ben al hier het slechte voorbeeld. Dus, Van dichtbij. Hast nog dromen of doelen die je mij de Hoenekop bereiken worst voor de toekomst? Maar de Hoenekop, dat is heel ingewikkeld, want we halen volle meer bereikt dan dat we eigenlijk ooit ambieerd hebben. Dus wat we met de Hoenekop doen, we repeteren nou weer heel fanatiek. We hebben al die nieuwe nummers en het brengen we binnenkort uit op cassette. Cassette? ja. Wat een bijzondere keuze. Ja, ik denk, wist wat, we doen eens een keer wat gags. Wist je? We hadden pruttelustra's op Spotify en al je leuk en aardig, maar ik wil eens even zien hoeveel mensen willen er echt moeite voor ons doen. Maar ja, dan maak je natuurlijk, ik weet net dat er nog een protomeester bent die een cassettedek in de hoes had te stingen. Nee, dus je bent een kip. Ja, alles Ik heb is te een komen. Walkman besteld, wie 2 tientjes. Dus misschien verhandelen we die er wel bij of zo. Maar dat is gewoon even een idee. Ik denk dat we brengen 2 cassettes uit en dan zal dat letterlijk wel ergens op CD of Spotify komen. Maar dat is waar we daarmee douane zijn. En qua dromen, nou ja, dat had ik al een beetje zijn. Ik heb nu mijn plakje in Leeuwen. Daar heb ik 2 bedrijfsunits, het is een oermander. En die ene zit een studio en een oefenruimte. En aan de andere kant heb ik een werkplaats. Alleen nog, ja, het wordt wat krap hoor. En ik zit daar, ik wil eigenlijk... het wordt daar nou, ik wil er ook mijn kameraden van mij die er komen, maar ik wil eigenlijk op zoek naar een plak waar ik dat groter deel zetten kan. En waar ik dat ook delen kan met de regio. Dus ik binnenkort ook wat muzieklessen in de Westrijn. En ik hoop dat ik onder basis denk van dat er weer wat bands ontstaan. Ja. Want wat het mij vroeger opleverde, had altijd die muziekmeidjes in die band spelen is. Dus net zo van dat ik nou van de muziekleven ken of dat soort dingen. Maar de sociale contacten. Maar mijn vrouw die vreeg me altijd, nou waar kiest hem eigenlijk van? Ja, jongen, die zit echt in een band en dan gaan we daar en die organiseerde dingen. En, dus het is meer het sociale gebeuren, zeg maar. Ja. En dus eigenlijk wel, mijn droom is een heel groot pand, werkplaats. Studio, oefenruimte. En nou ja, en dan zien dat we zo vol mogelijk. Het liefst eigenlijk nog een soort cafetaria achter het bier met tongers en vreeds, stampot eten met z'n allen of zo. Dus ik wil gewoon zien dat we mensen op een kluutje krijgen. Ja, je bent wel heel erg bezig met verbinding, zie ik je. Jerk, door die verhaal. Ja, nou ja, dat is ik zo. Misschien dat ik te lang, dat ik 10 jaar lang te linnig toezet. Nou, ja. Zo, soms zit dat gewoon echt van nature in je. Hè? Dat je gewoon altijd op zoek bent naar die verbinding. Hè? Wat ik van dat jaar, dat was mensen graag Bielko brengen en dat ze ook talenten versterken kunnen. Ja, en ik denk ook om je heen show, dan is dat, we dat in de samenleving de lessen hier een beetje kwijtraken. Ja, dat denk ik. En dat vind ik heel schande. Ja. En mensen bedoelen een prut thuis en dingen bestellen, een prut op de telefoon. Ik wil zien dat ik mensen binnen dan krijg. Ja. Ja. En speelt dan het Fries en de Friese cultuur daar ook een rol in? Het speelt het wel, vooral als het in de Westrijn bent, dan merk je dat het heel sterk is. Hè? Ja. Maar ik wil ook die mensen boeten sluiten.
Dus de nadruk leidt er om mij net op. Nee. Want je bent wel iemand die het makkelijk van het Fries naar het Nederlands gaat of het Engels. Altijd maat. Nou ja, we hebben het krijgen hoe hier in Nederlands in mijn eerste taal. Ja. Maar dat gaat hij nog heel... want ja, dat is natuurlijk heel lang geleden. Maar dat gaat hij nog wel hartstikke goed al. Ja, maar ik praat vaak nog Nederlands. Ja. In de stad en... Ja, zeker. Hey, hoe 20 hier? Wat zoest ook graag willen dat mensen van de muziek van de hoendek... Het ze daarnaar luisteren, wat ze daarvan meenemen? Stel, we gaan even heel vier vooruit in de tijd. Ja, dat maakt me ja net zo vol uit. We maken gewoon muziek, we gaan willen en we hopen dat de horen mensen. En dus zij is nog over 20 jaar. En ik had altijd, ik had bepaalde dromen. Ik had altijd heel grote dromen, maar ik had heel weinig verwachtingen. En ik beziek je altijd zo volle mogelijk hier en net de volle daar. Nee. En ja, waarom zien is leuk, vooral als de mastek zien was wat has dien, wat has al bereikt. Heel vaak maak ik wel graag even op YouTube zien van wat hebben we al dien, wat hebben we maken. Maar nooit te volle focus op wat er je voor die leidt. Maar het leven is no, zei het eigenlijk. Ja, in principe wel, ja. Nou, hartstikke mooi, Emiel. Ik wil je heel hartelijk bedanken voor het gesprek. Wie is openhartig. En we gaan even een liedkijkje in die leven krijgen mochten. En nou ja, wat er voor de toekomst is, wie zult zien. Het leven is no, dat is een belangrijk ding, dat zeist. Ja, dat lijkt me echt. Dank je wel. Wil je hem nou nog meer persoonlijke verhalen jaren van mensen die het Noord-Eerst-Friesland kleur jouwen? Blijf ons volgen via RTV NOF en harkje naar de volgende aflevering van Dichtbij. Van dichtbij. Gasten uit de streek bij u zo'n tafel.